meisje geleerd. En je gaat van mijn lichaam staat op springen. Ik kan me niet bedwingen, ik hoor niet wat je zegt. Ik ga mijn eigen weg. Blijf vechten, blijf wagen, niet zeuren, niet zagen, niet kreunen, niet klagen, diep ademhalen. Get up, zet de wereld op zijn kop. Get up, it's a party, get up. Morgen sta ik aan de top, gonna do it my own way, my own way. My own way, my own way. My own way, my own way. Ik doe het doodgewoon my way En sta er best vrij mee. Zo'n kop van ik geef niet op. Blijf vechten, blijf wagen, blijf leven uitdagen. Jij moet gewoon slagen, don't stop. Oké, goed. Het enige